Leonie van gewoontestudentjesavondeten.nl en ik ga vandaag met jullie vistacos maken. Het is echt een studentenrecept. Het is makkelijk, het is snel klaar en betaalbaar. We hebben kleine wrapjes, zure room, limoen, kabeljauwburgers, tomaatjes in verschillende kleuren, platte peterselie, avocado en een rood pepertje. We gaan een guacamole maken en dat doe ik met een goedkope variant van de guacamole. Je hebt ervoor nodig avocado en zure room. Verder helemaal niets anders. Check in de tussentijd eventjes mijn visburgers. Was ik al bijna weer te laat. Ze waren ze bijna aangebrand. Hupsakee. Nou, dat gaat lekker. De salsa die is klaar. De guacamole die is klaar. En dan moeten we alleen nog even de kleine wrapjes opwarmen. En dat doen we in een droge koekenpan. Zo, en dan is hij klaar. Super kleurrijk. Ik vind het zo leuk eruit zien. Je moet nooit de chef vertrouwen die zijn eigen eten niet proeft. Dus ik ga eventjes kijken of het wel lekker is geworden. Oh, die guacamole.